Op 1 juni werd langs de Schorreweg een prachtige adulte roze spreeuw ontdekt. Zoals zijn naam al zegt, is de roze spreeuw inderdaad voor een groot deel mooi roze gekleurd, zoals u hier kunt zien. Roze spreeuwen komen van origine voor in het verre zuidoosten van Europa en verder zuidoostelijk. Zo broeden ze onder andere in Hongarije, Bulgarije en Roemenië. Enkele keren per jaar komt er een in Nederland terecht, waarschijnlijk verdwaald op de trek naar hun broedgebied. Hoe lang de vogel hier zal blijven is niet te voorspellen. Waarschijnlijk zal hij een deze dagen snel weer naar het oosten vertrekken.